Ja, goeienovond is het al. We zien hier live op Facebook van L11 Alaaf. En het is Polsbandjesweek hier bij L1 iedere middag en ook iedere avond. Hier op Facebook, maar ook op L1 Radio. Want we hebben een paar honderd, eigenlijk een paar duizend polsbandjes te vergeven de komende dag. De gratis polsbandjes voor de Brandbeer Boete, gewoon de boetezitting. Editie 2023, gewoon weer lekker boete. Vanmiddag is de locatie bekendgemaakt. En dat was de vermakerie hier in Maasbree. Dus ik zeg vastelovend samen voor ze allemaal in het riek van Den Hap. Waar we onder meer Ton van Luik hebben van Brandbeer. Wie is het allemaal gegaan vandaag? Ja, perfect weer. Was super. Ja, iedereen was er op tijd bij. Is gelopen wie we het keer willen hebben. Iedereen is een volle naad gekomen in het rood. Wie ik het aangegeven heb. En we zijn heel tevreden. Oké. Zullen we dan maar beginnen? Want ja. Wie wil het georganiseerd hebben? Nou, het lijkt me geheinig zodat we dadelijk even met z'n allen aftellen. Van 11 terug naar 1. Ja. En dan roepen we met z'n allen polsbandjes. En dan gaan we tegen inruiling van een nummertje. Kregen ze 2 polsbandjes. Maar doen we dat toch bij de deur dan? Ja, dat gaan we bij de deur even doen. Komen we die kant op? Ja, kom maar met. We gaan die kant op. Het is kei druk. Wat voor opdracht hadden ze, Ton, vandaag? Ja, ze moesten vandaag het rood aangekleed doen, vastelovensfeer. En is dat gelukt? Ja, dat waren heel vindingrijk. Sommigen met spuitbussen, met rood die op een gegeven moment de kleden helemaal vol gespoten hebben. Kerstmannen, kerstpakken hebben we gezien. Ballonnen, alles erop en eraan. Ja, roeie beddenlakens, alles. Ja, ook dat. We moeten de kant op, hè? Ja. Nou, de vermakerij is hier in Maasbree volle bak. En we proberen natuurlijk de muziek staat aan af te tellen. Dat gaan we zo doen. Aan deze kant. En dan gaan we... Ga je aan deze kant staan? Ik roep even achter de bar en dan gewoon een gropen. Misschien uit de microfoon het. Probeer het. Ja, gaan we door. Ah. Ja, de microfoon erin. Wel handig. Dus Ton van Luik van Brandbeer gaat het even uitdelen. We gaan beginnen. De eerste morgen, de eerste dag, dat we de eerste 360... En dat is natuurlijk altijd een schaarste bezit. Er zijn altijd te weinig polsbandjes. Zeker. Dat hebben we gezien. Tom staat in die microfoon. Dat is nooit terugtellen. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. De stemming zit erin. Gelukkig. En dan val je niks. Stond eigenlijk in de uitgang. De inlevering van het bunkje. En iedereen. Nou, Ton die doet dat we niet hoeven te douwen en te trekken. En we gaan dus even richting de uitgang kijken wie het aan deze kant voor staat. Je stond natuurlijk vooraan bij de uitgang. Nee, we kwamen als laatste binnen. Oh ja, dat is handig. Nee, dat kan ze beter dit doen, hè? Ja. Dus... Heb ik ook een bunkje? Ja, zie je. Nummer? 33 ook nog. Oh, dat duurt nog even. Er zijn nog 33 voor. Ja, dat wel. Ja. Is dat dan genoeg, 2? Ja, 2 staat. Ja? Oké. Nou ja, ik hoef ik niet meer te verkleien. Hè. Je zit er al joekse goed. Staat genoeg, hè? Dat zeg ik van mezelf ook. Dus, nou ja, de mensen stonden in de rie. We gaan nu even kijken. Hey, kom maar kijken wie het werkt. De mensen krijgen dus zo'n bunkje wat ze normaal bij de jaskries. En in die volgorde, volgens mij maakt de volgorde die doet, krijg je gewoon per bunkje 2 polsbandjes. En Ton, ze zien nog altijd gratis, hè Ton? Ja, zeker, uiteraard. Altijd gratis. Ja. Wie lang houden we dat nog vol? Oh, ik hoop nog heel lang. Al die andere grote evenementen. Hè? Ja, die kosten stijgen aan alle kanten, dus ja. Del Loet. Kiekens, mooi het goal, 11. Ja, alsjeblieft. Dank u wel. Deze meneer het 5. Ja. Heb je er zin in? Veel plezier. Ja, weet niet. Duis aan. Ik kom ze vreemde zangers ophalen. Oh, kijk, daar hebben ze ook. Hè. Mensen die voor iemand anders de polsbandjes komen ophalen. Kijk, dan door liggen ze. 4900 hebben we er, Ton. Ja, klopt. Want zoveel mogen er in de zoepkoel. 4900 mensen. De brandweer, de politie, de helikopterdienst. Allemaal mensen die dat uitrekenen. Hoeveel mensen er in de zoepkoel mogen. Nou, hier staat toch Frank Jacobs. Dat is van het Stadscomité. BBZ. Dag Frank. Hallo Tom. Dag. Hallo. Al lang heen? Ja, ik ben al even heen. Ja. Chic vandaag.
leuk dat de mensen super enthousiast zijn natuurlijk. Het is natuurlijk een schaarste product. Ja. We hebben altijd te weinig. Ja, precies. Maar ja, daar hebben we nog eenmaal mee te dealen. Dat is niet anders. Het Zoepkool is maar één van de pleinen met de vastelovend. Wie is het met het stadscomité? Na 2 jaar hebben de verschaarsen, na 2 jaar niks. Nou, we zien er klaar voor. En we hebben inderdaad ook nog andere podia in Venlo opgesteld. Dus het publiek wat niet zeg maar, in de Zoepkool terecht kan middels een polsbandje. Die hebben een fantastisch programma in de rest van de Venlose binnenstad. Waar we fantastische artiesten hebben geprogrammeerd staan. Ik heb begrepen, het nieuwe daaraan is dat mensen eigenlijk hun eigen zooi moeten opruimen. Als we het hebben over bekertjes. Ja, inderdaad. Dat is anders dan anders. Dus dat zal een andere wijze zien. We hebben dit jaar Venlo Schoen gans gewoon in het leven geroepen. Waarbij we anders dan andere jaren de vastelovensvierder oproepen om er een beker mee terug naar de bar te nemen. Door was ze er weer een volle voor terugkries. En wie werkt dat systeem? Met een Venloneerke, dus die gaan ze of naar de bar toe. In eerste instantie, als ze die Venloneerke cups, krijgen ze door gratis, dus het geen statiegeld op, een muntje bij. En vervolgens gaan ze naar de bar toe met dat muntje, dan krijgen ze een bekertje. Door mij gaan ze die pilsje opdrinken en hebben ze hem leeg. Neemt ze hem weer mee naar de bar toe en dan krijgen ze er weer aan de volle vuur. Maar niet hetzelfde bekertje? Dan mag ze hetzelfde bekertje leeg inleveren en dan krijgen ze niet hetzelfde bekertje. Het is een schoon bekertje terug. Een lekker schoon bekertje krijgen ze terug met een vers glaas bier. Dus misschien van die hele dunne bekers neem ik aan af. Het is ander materiaal? Of? Nee, dat is helaas nog niet gelukt. Dat is wel het toekomstidee. Dat is wel het toekomstidee, ja. Maar goed, er moet ook alles klaar voorzien en het moet ook aan de wettelijke voorschriften voldoen. En die wettelijke voorschriften zien nu nog niet zo dat we dat al op die manier kunnen doen. Dus dit is toch in een overgangsjaar. Volgend jaar zal het wel zo zien. Vanaf 24 is dat ook wettelijk verplicht. Maar we doen dit jaar wel al beroep op, net zoals bij andere festivals, dat we de straat zoveel mogelijk schoon willen houden. In ieder geval met die bekertjes. Het is verplicht, dus alle andere boetefestivals zullen er ook mee komen? Ja, dat is een overheidsplicht. Het is een overheidsplicht, ja. Dat ze niet meer zomaar bekertjes op de grond gooien als je het leeg hebt. Juist dat. En door moeten we langzaam maar winnen en door gaan we de geleidelijke weg gaan we in. En hopen dat we dat dit jaar netjes met elkaar als vastelovend vierend Limburg kunnen oppakken. Ik heb al zonnepanelen, een warmtepomp en een krie elektrisch en ook komen de bekertjes erbij. Ja, nou, en daar hoeft ze maar heel weinig moeite voor te doen om met mij terug naar de bar te nemen. Dat zien we al best wel gewend van andere festivals. En het is ook een stuk veiliger als het allemaal niet op de grond ligt. Succes met het programma. Dank je. En goed om te horen dat je er klaar voor zit. Jazeker, we hebben er zin in. Dank je, Frank. En hier ga je het oordelen nog altijd verder. Had ze toes wat roets liggen? Zeker, genoeg. Gewoon niet standaard klaar. Aangooien. Ja, zeker. Dat hebben ze het aangehooien. Ja. Van afgelopen weekend. Altijd. Of van 2 jaar geleden. 3 jaar geleden zelfs. Nou, doe toch wel leuks aan. We zijn voor 2 weken. Deze mevrouw ook. Is het voor iemand anders of voor zichzelf? Nee, ik ga ieder jaar. Ah, goed. En waar stoot je dan? Hallo? Waar stoot je ergens? Vooraan, achteraan? Achteraan is te bedoelen. Hoef je niet te douwen. We zien er staan. Gelukkig. Hoi, bedankt. Hier is de ganse familie. En wat zit hierin? Hier zit roeie spray in voor de hoor en de kleier. En heb je dat in de hoor dan? Niet meer, dat hebben we eruit gewassen. Nou net. Gelukkig. Want zo wil ze niet op televisie. Het is gelukt, ja. De kleier zit in het wasmachine. Ja. Ja, wel goed gevonden. Ja, dankjewel. Als je niks anders goeds hebt. En wat is dan de kleur morgen, Tom? Oh nee, dat gaan we niet zeggen, hè? Wat vreugd toe dan nu? Oh, sorry. Halt de spuitbus in de hand. En zo struimt de vermakerij in Maasbree, in het land van de hap en de Vestelovend langzaam maar zeker leeg. Met blije mensen en polsbandjes die allemaal top verkleed naar de Zoepkool zullen komen. Op zaterdag 18 februari. We gaan om 11 uur beginnen. Maar dat weten deze diehard Vastelovens fans zeker wel. Ook leuk, goed. Ja, zeker. Ook Tij Eumelen had ook polsbandjes. Wie is in de Zoepkool, Tij? En zijn vrouw ook, mevrouw Eumelen.
Sommige mensen kiezen nog een paar jaar kiezen ze gewoon bij naam. Dus het gaat goed. We gaan morgen verder met de actie. Ook weer exact om 11:06 zien we er weer bij met brandbier en het stadscomité BBZ met het uitdelen van de polsbandjes. Wie weet wat morgen is, wie weet wat morgen de opdracht is. Het is altijd te weinig, maar het maakt niet uit. We maken er weer een gezellige boetezitting van in de ganse stad Venlo. Vanuit Bree, vanuit het centrum van, ze hebben ook een eigen boetezitting, eenmaal een week ervoor, de Britse boetezitting. Maar vanuit het Riek van de Hap en vanuit de vermakerie zeg ik haaien voor vanavond. En wie is morgen bij L1, L11, L11, Stadscomité en Brandbeer. Dag, dag. Dankjewel. Alsjeblieft. Dankjewel. Dankjewel. Ik heb nog veer. Ja. Ja, niet voor mij, maar... Veer. Dankjewel jongens.